In resort Beekhuizen worden grote werkzaamheden uitgevoerd. En we spraken er ook met enkele andere actoren die ook belangrijk zijn bij deze werkzaamheden. Buurtbewoners die hun beklag hebben gedaan bij de DC, maar ook een buurtbewoner die aangeeft waarmee Beekhuizen zit, als ook de RR-voorzitter, de DR en ook nog andere actoren. Zoals ik het zei, spraken wij op deze dinsdag aan de Industrieweg Noord. De brouwerij heeft inderdaad duikers geplaatst aan de Bekweg en de Fischerweg. Het zijn grote duikers van een diameter van 1. En vanaf toen loopt de Bekweg en de Fischerweg onder water. We hebben telkens malen de brouwerij op het hart gedrukt om te onderzoeken waaraan het ligt. Maar ze hebben het nooit gedaan. Dit is een probleem van hoe lang terug? Het is zeker 2,5 jaar terug. Ja. En jullie hebben middels schrijven dit kenbaar gemaakt aan de leiding? Ja, middels schrijven. We hebben ook persoonlijk aan mevrouw De Zwart, zij is belast met de buurt, ook kenbaar gemaakt. Maar ja, helaas, ze hebben niets voor de buurt gedaan. Wat veroorzaakt het precies? De duikers, ze hebben nieuwe duikers gezet, maar hoogstwaarschijnlijk is er onder de Fischerweg duikers, oude duikers van een diameter van ongeveer 30, waardoor het water moeilijk wegstroomt. En dat is het probleem. En de DC is hier, dus wat verwachten jullie van hem? We gaan de DC vragen zodat de DC de brouwerij kan aanspreken omtrent het probleem. U gaat samen met de districtsraadlid en de resortsraadleden dit probleem onderzoeken. U gaat het op papier zetten, u stuurt het voor mij en dan zal ik het op een ander niveau oplossen. Samen met de brouwerij. Want we zijn natuurlijk voor ontwikkeling in het gebied. En we kennen de brouwerij, dat is de vriend van heel Suriname. En iedereen kent Parbo bier. Maar Parbo bier moet natuurlijk als bedrijf ook zijn verantwoordelijkheid kennen. En ik zal zeker op een goede manier met de mensen praten hierover. En om tot een oplossing te komen voor de hele buurt. Hoor? Ja, komt goed. We verwachten volledige medewerking van u. Absoluut. Ja, dank u. Panka, Ricardo, ik woon hier zo adres, Industrieweg Noord nummer 43. Ik ben ook officier ambtenaar secretaris, resortleider van de resort Rijnville. En ik woon in de resort van Beekhuizen. Ja. Wat kunt u ons vertellen over Beekhuizen en de waterhuishouding? Zo. We hebben één probleem hier, zo, dus die ontwatering hier zo. Ja? Want in jaren is deze in deze quota opgehaald. En we hebben een paardboomfabriek hier zo, en die heeft eigenlijk werk gemaakt alleen om een stukje van de Visserweg naar de Jongweg te onderhouden. En dit is eigenlijk jaren gebeurd door de andere ministeries of zo, bijvoorbeeld in openbare werk en bijvoorbeeld deze. En dankzij deze Ebola ze hebben eigenlijk de aanvang gemaakt om de ontwatering hier zo aan te pakken. Dat is standaard. Ja. En hoe is het geweest, vooral ook nu terwijl we met u staan te praten, regent het? Hoe zit het met het gebied hier? We hebben de beelden gezien de afgelopen dagen van verschillende buurten die onder water zijn. Hoe zit het hier op Beekhuizen? Dus tot nu toe hebben we eigenlijk nog geen percelen die onder water lopen. Bij ons is het wel een beetje, misschien even, maar een paar minuutjes maar. Dus even. En daarna loopt het weg. Ik heb wel een naastbuurt daar zo. En daar is het wel laag. En ze lopen maar voor een paar minuutjes maar lopen ze onder water. En dus binnen zeg maar een kwartier is het al weg. Ja, dat is het probleem. Wat doen de bewoners zelf? Wat doet u als bewoner zelf? Dus ik heb toen dus een aantal jaren had ik wel aangesproken, de Parbo aangesproken. En als ze werkzaamheden gaan verrichten, bijvoorbeeld met machine, krachtwerkzaamheden, hebben ze eigenlijk aangesproken als ze het ook even kunnen als ze aan de linkerzijde van de Udisweg schoonmaken. Maar ze hebben het nooit gedaan. Na 1 keer, de hele keer hebben ze het gedaan. En ik heb nog geen percelen die onder water lopen, echt onder water lopen hier zo. Dus, maar het probleem van de grote probleem hier van de Industrieweg is de straat. Je ziet het zelf. Voor mij heb ik een hele kuil, een grote gat daar zo, en waarbij eigenlijk elke dag, elke avond auto's vastzitten. En zoals 1 uur in de ochtend moeten we opstaan om mensen, om auto's te trekken, te jacken. Maar dan staat dus hier zo als getuige en hij weet van.
Ja. En dat is een probleem van hoe lang? De kuilen hier in de weg? Dus het is al iets van 3-4 jaar en de tijd toen de minister Noor van OW, dus de minister aanwezig was, hebben we hem benaderd. En we mogen niet het wel gegooid. Het is ons voor een paar maanden en we hebben het weer. Het loopt weg, ik weet niet hoe het wegloopt, maar die gat is nog groter geworden. Wat is jullie wens? Asfaltering, opnieuw asfalteren. Dus asfalteren, dat is niet zo verder. Het probleem van hier is, want we hebben grote trucks die hier zo rijden. Het is industrieweg, het is industrieterreinen ook. En ik denk, het kan zijn dat asfalteren ook hulp zal zijn. Maar we kunnen beginnen met asfalteren en kijken hoe verder. Dat zal heel veel helpen. Ja, het zal heel veel helpen. Ja, heel veel. Want elke dag heb je een drukte hier zo. Het is een loop hier van auto's, truck, Padbo, auto, Fernandes, auto, grote truck, trekkers. En daar krijg je die verzakking. Wenny Vijfhoven, districtsraad Beekhuizen. Waarmee zit Beekhuizen? Beekhuizen zit overwegend met wateroverlast als probleem. En de bermen die onderhouden moeten worden. Maar het grootste probleem is hier wateroverlast. We hebben ook heel veel kapotte wegen, zandwegen die vol gaten, vol kuilen zitten. Die eigenlijk gerehabiliteerd moeten worden. Dus dat zijn de problemen zo een beetje hier in Beekhuizen. Wat zou dus gedaan moeten worden? Als er een grote beurt gegeven zou kunnen worden aan de buurt of in het resort door middel van, kijk, er wordt nu opgehaald, de goten worden opgehaald, dan zie je wel dat het probleem een beetje opgelost wordt. Maar voor hoe lang gaat het opgelost zijn? Want het vuil wordt opgehaald, maar het wordt niet weggedragen. Dan heb je dat het vuil zit en dan het is geen verfraaiing ook voor de buurt. Het is geen gezicht, want we zitten ook vol, het is een buurt die vol ratten zit, ziektes. Dus het zou best zijn dat als samen met OW ook de buurtbewoners zijn bereid te helpen, maar die tools hebben we niet. Dus als er trucks available zijn om het vuil gelijk weg te dragen, dan is er een verlichting. Want je laat het vuil, maar het gaat het weer in die goten. En dan heb je weer een verstopping. Wat ik wel wil vragen aan de buurtbewoners, de mensen in het resort Beekhuizen, om ook te letten op hun eigen omgeving. Want bij het ophalen zijn we heel wat zaken tegengekomen, zoals petflessen, wasmachines, kapotte televisies en al dat soort troep. En dat maakt ook dat die goten dan verstopt raken. Dus laten wij als burgers, als mensen in de buurt, onze deel doen en dan helpen wij ook OW met het andere deel. Maar voor nu, om het probleem op te lossen, hebben we de equipment nodig. Nu hebben wij 1 graafmachine, een grote, maar er is eigenlijk ook een kleine nodig. Want die grote kan niet in die kleine goten gaan. En dan worden er buizen kapot gemaakt. Maar waar ik wel blij mee ben, is de samenwerking met EBS en SWM. Want zodra er een buis kapot is, zijn ze er. Of een kabel gesneden van EBS, zijn ze er gelijk om het op te lossen. Dus daar ben ik wel blij mee, dat die samenwerking er wel is. En dit is wel tot stand gekomen met, dus in samenwerking met de districtscommissaris, de heer Bolla, dat hij snel heeft ingegrepen toen we hebben gezegd van DC, kom ons helpen hier in de buurt, want we verzuipen. Vooral Abrabroki, daar hebben ze het meeste last van wateroverlast. En ik heb begrepen dat donderdag wel een kolkenzuiger komt. De RR-leden zijn al geweest om in kaart te brengen waar er een water gezogen moet worden in die putten. Ja toch, die waterputten. En als dat is opgelost, hebben we een beetje hulp gekregen. Maar laten wij het samen doen. Alleen samen staan we sterk hier in dit land. Maar voor een buurt dat zo dichtbij staat, op steenworp afstand van Saramaka kanaal, zou dit in feite toch niet zo moeten zijn? Klopt. Het zou eigenlijk niet mogen gebeuren. Dus onderhoud heeft de buurt nodig. Onderhoud. En als dat een beetje frequenter gebeurt, dan zijn we geholpen hier in de buurt. We zijn de afgelopen periode verschillende wijken ingegaan
En een veelgehoorde klacht is van, we zien onze RR en DR-leden niet op het veld, nu we ze nodig hebben. Bij jullie is dat niet het geval. U bent juist actief in deze periode. We zijn actief. Kijk, je kan niet. Je wil wel gaan. Vanwege die COVID-situatie in het land, ieder is bang. Dus je gaat niet steeds het veld ingaan. Maar de mensen zijn er. De telefoonnummers zijn er. Er is een Facebookpagina waar de mensen terecht kunnen. En als er een probleem is, zijn de RR-leden altijd aanwezig. Dus als de mensen willen weten wie de RR-leden zijn, laten we gebruik maken van social media nu, omdat we in een COVID-situatie zijn. Want als het er niet was, zouden ze dan frequenter in het veld kunnen gaan. Want iedereen moet zichzelf nu beschermen. Dus, en nu er een groot probleem is binnen het resort, zijn ze aanwezig. Ze zijn ook geweest een paar maanden geleden om te kijken van waar de mensen hulp nodig hebben. En registraties gedaan. Dus we zijn nog in afwachting of die mensen hulp zullen krijgen van de overheid. Daarop zitten we te wachten. Er is pas weer een oproep gedaan. De namen zijn reeds doorgestuurd van de mensen die de probleemgevallen vanwege COVID en wateroverlast. Dus ik hoop en ik doe een oproep aan de regering om echt naar deze mensen uit te kijken. Want de mensen zijn echt in nood. Dus die oproep wil ik wel doen aan de overheid. Die mensen hebben het nodig. Er zijn heel wat mensen hier binnen het resort die het niet kunnen permitteren. Er zijn mensen die niet dagelijks een bordje eten op tafel kunnen zetten voor hun gezin of hun kinderen. Dus dat is hem. Maar die RR-leden die zijn er. Mijn naam is Martin Geffrey, resortraadvoorzitter van het resort Beekhuizen. Wat is jullie voornaamste taak nu, vooral in deze periode waar de meeste gebieden, dus ook Beekhuizen, te kampen heeft met wateroverlast? Onze grootste vraag is nu dat zeker de primaire lozingen worden opgehaald. Toch? En wat de lozingen in de wegen betreft, kunnen we altijd nog met de gemeenschap kijken hoe we de handen in elkaar kunnen slaan om ook een deel van die eigen verantwoordelijkheid te helpen dragen. Maar gelukkig, de DC heeft gehoor gegeven, de andere autoriteiten hebben ook gehoor gegeven. Dus die hebben hun toezegging gedaan. En dat is het resultaat dat we vandaag hebben, dat de primaire lozingen worden opgehaald. Ik moet ook meegeven dat er een hele goede samenwerking op touw is gezet met de nutsbedrijven, EBS en SWM. Omdat u weet waar er gewerkt wordt, kunnen zaken altijd misgaan. En bij het kapot maken van buizen heb je SWM daar die gelijk hersteld. Dus u hoeft geen 2 tot 5 uren water te ontberen of elektriciteit. Dus als u straks even rond gaat, gaat u zien dat er iemand van SWM erbij is en eventueel EBS. Dus dat de roep heeft geresulteerd dat de autoriteiten de handen in elkaar hebben geslagen om samen op te trekken. Toch? Ik hoop dat dit ook in alle andere resorten het geval is, omdat we willen werken, maar we willen mensen ook niet tekort doen of belemmeren door onze werkzaamheden. Vandaar die samenwerking. En hoe actief zijn jullie als RR? Want dat is nog een klacht die je te veel hoort over RR-leden. Kijk, die klacht ga je altijd hebben. Omdat je als RR-lid nooit overal kan zijn. Maar wij als RR-leden hebben altijd gewerkt. Toch? Soms misschien niet zichtbaar, omdat wanneer je on speaking terms bent met de autoriteiten, is dat zeker een moment dat niet zichtbaar zal zijn. Toch? De gemeenschap wil niet weten als je on speaking terms bent of als je zeg maar administratief bezig bent oplossingen te zoeken. Men wil alleen actie zien. En ja, wanneer het moment daar is, dan komt die actie daadwerkelijk. En wanneer het nog niet komt van de autoriteiten, dan beginnen wij alvast in het veld te gaan om met die mensen te praten, om ze gerust te stellen, om ze te vragen wat het voornaamste is, wat zij eigenlijk willen. Want soms denk je dat wateroverlast het probleem voor de mensen is, maar misschien honger. Weet je? Dus het eerste wat we hebben gedaan, we zijn naar de mensen toe gegaan en we hebben met ze gesproken. En zij hebben aangegeven, nu is dat het voornaamste. Dus ja, de RR-leden zijn heel goed afgestemd op de problemen in de buurt en we zijn redelijk zichtbaar.